Theodoors Scheepshoorn. Theodoor en Henk brengen een vrachtschip met de naam Catharine de haven binnen. Theodoor heeft de leiding. Dat betekent dat hij voorop vaart en aanwijzingen geeft. Hij voelt zich altijd belangrijk als hij de leiding heeft. Theodoor geeft twee flinke toeten op zijn scheepshoorn om Henk te waarschuwen dat hij moet keren. Ah, wat een lief geluidje, zegt Catharine. Mijn scheepshoorn is niet lief, zegt Theodoor. Mijn scheepshoorn is fris, stelt Henk voor. Het is het enige woord waar hij op kan komen. Als ze het dok bereiken, heeft Theodoor een grote frons op zijn voorhoofd. Want hij is de sleepboot die de leiding heeft. En die hoort volgens hem geen lief geluidje te hebben. Nadat hij klaar is met Catharine, kan Theodoor nergens anders aan denken dan aan zijn scheepshoorn. Dat is Emily's scheepshoorn. Theodoor vindt Emily's hoorn altijd vastberaden klinken. Die lijkt te zeggen, het komt in orde. Theodoor laat zijn beste toeter horen. Maar het klinkt hem in de oren alsof zijn hoorn zegt, gewoontjes. Ik doe het niet goed genoeg, denkt hij. Theodoor wil zijn eigen speciale hoorngeluid. Hij besluit om zijn hoorn net zo te laten klinken als die van Emily. Ja, net zo vastberaden als die van Emily. Wat vind je ervan? Vraagt hij. Nou, Emily vraagt zich af waarom Theodoor dat rare geluid maakt. Volgens mij moet je naar het reparatiedok, zegt ze. Er zit iets vast in je schoorsteen, denk ik. Niet lang daarna bespiedt Theodoor Foduk, die patrouilledienst heeft. Foduk toetert om iedereen te laten weten dat hij begonnen is. Theodoor vindt Foduks horengeluid heel serieus klinken. Het zegt, ik doe belangrijke dingen. Theodoor denkt dat zijn hoorn misschien wel moet klinken als die van Foduk. Theodoor blaast en probeert zijn scheepshoorn serieus te laten klinken. Vleermuis, dat lijkt op een gigantische vleermuis in de haven. Ik moet iedereen waarschuwen. Zei hij dat mijn hoorn op een vleermuis lijkt? Frons Theodoor. Henk vertrekt net met Bobby Aak op sleeptouw als Theodoor langskomt. Henk toetert luid als hij wegvaart. Theodoor vindt Henks hoorn groots klinken. Ik ben overal op voorbereid, lijkt hij te zeggen. Theodoor denkt dat zijn hoorn misschien meer op die van Henk moet lijken. Henk, wacht even, roept hij. Theodoor blaast en probeert zijn hoorn groots te laten klinken. Nou, vraagt Theodoor nadat hij voor Henk heeft getoeterd. Wat vind je van mijn nieuwe geluid? Is het grootser of gewoon beter? Henk lijkt sprakeloos. Maar als hij het teleurgestelde gezicht van Theodoor ziet, zegt hij... Het is groter en beter. Het is boots en greets. Het klinkt fris. Theodoor is op weg naar huis als hij George ziet, die Owen het olieplatform verplaatst. George blaast een stoere toet op zijn hoorn. In Theodoors oren klinkt de hoorn van George onstuimig en moedig. Hij laat de wereld weten, aan de kant voor mij! George heeft het mooiste geluid van allemaal, denkt Theodoor. Dus besluit hij zijn hoorn net zo te laten klinken als die van George. Hij ademt stoer in, kijkt met zijn beste blaasgezicht, tuit zijn lippen en blaast alle lucht in één keer naar buiten. De grote haven schudt van het krachtige geluid van niets. Geen toet, geen pep,
Zelfs geen piepje. Theodor heeft zijn hoorn overbelast. Die middag liggen de scheepboten in het grote oceaandok. De havenmeester heeft een verrassende mededeling. Sleepboten, begint hij. Vanmiddag komt er een bijzondere gast naar onze haven. Het grote cruiseschip, de koningin Stefanie. De sleepboten zijn opgewonden. De koningin Stefanie is het grootste cruiseschip ter wereld. Ze bezoekt de haven zo nu en dan. En als ze dat doet, is het altijd een speciale gebeurtenis. Iedereen tip-top in orde? Vraagt de havenmeester. De sleepboten toeteren stuk voor stuk. Ja, meneer. Allemaal. Behalve Theodor. Theodor? Vraagt de havenmeester. Alles tip-top? Ik kan niet meer toeteren, zegt Theodor zo zacht dat de havenmeester het nauwelijks kan horen. Hij zegt een moment lang niks. Dan draait hij, zodat alleen Theodor hem kan horen. Theodor, sleepboten moeten kunnen toeteren als ze willen werken. Het spijt me, maar je kan nu niet mee met de anderen om de koningin Stefanie binnen te loodsen. Theodor weet dat de havenmeester gelijk heeft. Maar dat maakt het er niet makkelijker op. Hij wilde zo graag meehelpen het schip binnen te loodsen. De anderen gaan op weg naar de koningin Stefanie. Er echoot een krachtige scheepshoorn over het water. Theodor ziet dat de andere sleepboten de koningin groeten zonder hem. Het begon ermee dat ik mijn hoorngeluid niet mooi vond, denkt Theodor triest. En nu heb ik helemaal geen hoorngeluid meer. De zon is bijna onder als de sleepboten klaar zijn. Ze gaan terug naar het dok, moe, maar enthousiast en luid pratend over de koningin Stefanie. Wat een aardig schip toch, zegt Emily. Ze is zo vriendelijk. En zo modern, zegt Voduk. En groot, roept George. En fris, zegt Henk. Het is het enige woord dat hij kan bedenken en het klinkt prima. Als hij hoort hoe leuk het is geweest, vindt Theodor het nog erger dat hij niet mee kon helpen het schip naar binnen te loodsen. Emily vaart langzaam naar Theodor toe. Koningin Stefanie vroeg nog naar je. Echt waar? Wat wilde ze? Wat zei ze? Wat heb je gezegd? Zeg nou, Emily. Ze vroeg waar je was. Oh ja? Ja. Je moet haar maar gedag gaan zeggen. Denk je dat dat goed is? Zegt Theodor. Tuurlijk. Je kan dan wel niet werken, maar je mag haar wel bezoeken. Even later vaart Theodor naar de koningin Stefanie. Het is al donker. De lichten van de haven flikkeren om hem heen. Waarom heeft de koningin naar mij gevraagd? Denkt Theodor. Hoe dichter hij bij de koningin Stefanie komt, hoe sneller zijn hart bonst. Hij denkt dat de hele haven het kan horen. En dan? Dan ziet hij haar. Theodor houdt zijn adem in. Oh, wat ziet ze er mooi uit. Haar lichten spiegelen in het water. En ze wiegt zacht, zodat het bijna lijkt alsof ze aan de lucht hangt. In Theodors ogen is ze een groot, drijvend paleis. Theodor, zegt de koningin verrast. Ik ben heel blij je te zien. Ik heb je gemist vandaag. Als Theodor dat hoort, is hij verdrietig. Het spijt me. Ik kon niet meehelpen u binnen te loodsen vandaag, zegt hij. Maar weet u, ik heb mijn hoorn overbelast. Je hoorn overbelast? Oh, wat vervelend. Jouw hoorn is zo mooi en vrolijk. Precies zoals je zelf bent. Oh ja, zegt Theodor. Ik bedoel, meent u dat? Theodor fronst zijn wenkbrauwen. Ik had nooit gedacht dat mijn hoorn u zou opvallen. Oh, ja, zeker wel, zegt de koningin.
Ook al kan ik sleeboten niet zien als ze aan mijn zijkant zijn vastgelijnd, ik hoor wel hun scheepshoorns en kan daaraan precies horen wie het zijn. Iedere sleeboot heeft zijn eigen speciale geluid. Zelfs ik? Vraagt Theodor. Oh, absoluut. Jouw hoorngeluid is het meest bijzondere aan je. Mijn hoorngeluid? Vraagt Theodor. Ja, zeker, antwoordt de koningin. Ik word altijd blij van jouw hoorngeluid. Theodor is er stil van. Hij denkt aan alles wat de koningin heeft gezegd. Op de een of andere manier deden alleen al haar woorden hem beter voelen over zijn hoorngeluid. Je hebt je geluid vast snel weer terug, zegt de koningin. Het heeft waarschijnlijk gewoon wat rust nodig. En ik ook, gaapt ze. Het is al laat. Welterusten, Theodor. Welterusten, zegt Theodor. Hij vaart naar huis, op zijn gemak. Het is een fantastische avond geweest en hij wil nog niet dat die voorbij gaat. De koningin Stefanie is echt een heel aardig schip. Ze weet altijd de juiste dingen te zeggen. Heeft ze werkelijk gezegd dat zijn hoorngeluid mooi is en vrolijk en dat het haar blij maakte? Ja, mijn hoorngeluid is toch wel bijzonder, denkt Theodor. De nacht is helder en vol sterren. De wind brengt een lichte, zoute zeegeur mee. En Theodor voelt zich blij. En dan zacht, heel zacht, haalt hij adem en toetert een kleine, zachte, prachtige toet op zijn hoorn. Zijn goede oude Theodor toet. En hij kan niet anders dan glimlachen. Theodor is een sleepboot en dat heb je net gezien. Dat heb je net gezien. O, Theodor werkt heel hard en is ook aardig bovendien. Slepen, duwen, trekken in de grote haven. Het is een drukte tot en met. Hier valt altijd wel iets te beleven. Samen met die sleep op met de rode pet. Oh, Theodor en Emily. Vodek, Henk en George hebben altijd heel veel pret.